Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburg Plant. Ja, beste kijkers, het is weer zoiets. Aanpoten met Ton. En dan hoef je niet te zeggen, wat zeg ik met Ton? Nee, met Diana en Ton. En dan hoef je niet te zeggen wie ik ben. Ik ben natuurlijk bij Limburg Plant. Op de achtergrond zit je weer aan het werk. Hoe is het? Goedemorgen. Goed? Ja, heel goed. Ja, heel goed. Ja? Ja. Jong, die oudjes die werken in het helft nog niet. Ja, het helft niet. Ja, pardon, net alsof. Die produceren dit wel meer. Ja, dat maakt niet goed, maar want je waar bezig? Jups, hoe trekken ze van 10 meer die. Ja, het gaat goed, hè? Ja. Ik ga eens even kijken hoe de knapste vrouw van Limburg is. Ja. Dat ben ik het plan. Och ja, die valt direct op tussen die planten, hè? Nee, goedemorgen. De hele familie is aan het werk. Ja. Ik heb net al een paar paveras op de John D. Ik zeg, zal ik even met die gaan werken? Dat wilde niet. Niet? Nee, had geen gedacht nu. Ja. Hier stuk hem Henry weer aan met een vraag. Ja, kijk eens hier. Ja. Is goed bezig. Henry, goed bezig, jong. Ja, wat ga je doen, hè? Ja, Diana en hier loopt nu, ja. Ja, dan doe je aanwinst weer. Zomer voorbij bijna. Dus bijna, hè, nog een paar dagen. Dus we hebben eigenlijk weer een volledige nieuwe aanvulling van de vaste plantje. En ja, loopt nu je vlinderstruik, lavendels, ja, eigenlijk en alles wat nu bloeien is. Dus nu is het zo goed wat eigenlijk, zou ik zeggen, herfstbloeiers zijn. Nou, zomer herfstbloeiers. Dus het is nu tijd voor even te poten. Nu wordt het weer tijd voor aan te poten. Ja, tijd voor aanpoten. Ja, toch ben ik ook hier. Ja, want iedereen is terug van vakantie, helemaal uitgerust. Dus de tuin ligt er een beetje verwaarloosd bij. Ja, en nu gaan ze even opnieuw in de gang. Voor de winter inderdaad kunnen ze hem weer mooie borden maken. Maar zijn er ook weer nieuwe planten gekomen? Want het is er allemaal trendy af en toe. Ja, eigenlijk ja. Henry had me al fijn gewoon klaargezet. Kijk, je hebt toch aan dit gedacht, zeg. toch aan mij gedacht, ja. Oh. Ja. Dus ook daar, je let ook nog eens over de vlinders. De vlinderstruik, de bijen natuurlijk. Maar er zijn heel veel soorten in. Hè. En daar zijn inderdaad, beginnen ze zich ook steeds meer in te verdiepen, ook de kwekers. Omdat niet alle lui die willen die zo heel hoog hebben. Dus we hebben nu een aantal soorten kleuren ook die wat lager blijven. Dus uiteindelijk waren die niet hoger dat het ongeveer zo gaat. Zeg maar een halve meter. Ja, plus minus, ja. Oh, dat is een fijn net hoogte. Die bloeien lang, bloeien mooi, bloeien ook heel rijk en in diverse kleuren. Dat is het belangrijkste. De tuin een beetje kleurrijk inkleuren, dat lijkt me altijd wel mooi. Het hoeft niet Picasso te zijn, maar moet wel. Ja. En niet vergeten de lavendel ertussen zitten. Want anders wordt het onkruid, of niet? Hoe is de lavendel nog meer goed voor? Ik weet het niet. Lavendel heel luus tegen ook, ja. Oh, dan moet ik even ertussen gaan zitten. Ja, zeker. Maar in ieder geval, ook de combinatie is gewoon mooi. Ze kennen allebei tegen zon en tegen droogte. Dus daarom zijn ze ook geschikt. Dat maakt niet zo dat als ze nu zo zitten, dan gaan ze dan de zomer in, dan trekt er nog eens weer een bloei of gaan die al direct een bloei? Nee, dit zijn wel plantjes die bloeien dus na 21 juni, dus na de langste dag. En dat zijn dan, die kent ze dan het voorjaar snoeien. Dus voor de winter gewoon laten wie ze zijn. Misschien een paar van die dorre bloempjes snoeien en voor de rest letten ze met rust. En op het voorjaar in maart, april knippen ze zich aan het struik. Die lavendel, als zeg ik altijd. Zo 5 tot 10 centimeter boven de grond. En die vlinderstruik die kan ze ook een stuk terugknippen. Ja. Die blijven half groen, dus die blijven half de bladen ophouden. Zeer interessant. Ja. Maar ik noem maar een vlinder. En waarom zijn die zo lang? Ja, waarom zijn die zo lang? Daar was ik ook nog aan het kijken. Is dat... Ja, dat is de kweek van de plant zelf. En de plant wordt zo gekweekt dat er een stuk dat er groter wordt. Die waren ongeveer 1,75, 2 meter. En dat is weer een soort, die waren niet hoger dan een halve meter. Maar goed,
daar hebben we natuurlijk kwekers voor. Net zo bij de vaste plantje. En als we dat allemaal zelf moesten gaan doen, ja, dan moeten we nog 20 keer uitbreiden. Ja, kweken, dat is eigenlijk een kruisbestuiving doen ze dan, of je het dat woord. Onder andere. Ja, pas op, ik heb het beleid. Ja, die werden gestakt eerst. Hè. Een klein navendelke, dat is een klein stekje. En dat stekje wordt in een putje gedaan. Ja, en dat wordt dan op de juiste pot grond gepoot. Dat wordt gevoed en dat gaat dan groeien en uiteindelijk krijg je een groter plantje. En nu zijn die pas eigenlijk klaar voor de verkoop. Ja. Kijk, nu is ook zo'n vaste plantje. We hebben gewoon een eindig gooie kweker ervoor. Dat kweekt dus die fijn en dan op contract natuurlijk. Dan zeg je wel, nou, ik moet er 5000 van die hebben, 3000 van die, 500 van die. Natuurlijk soorten wat heel veel verkocht werden, daar bestellen we er een meer van. Hè. En op afroep laten we die dan komen. En die werden fijn verzorgd, die zijn prachtig goed. Ja, dat zie ik, dat zit er allemaal keurig goed. De ene klantje had er 5 nodig, de andere had er 50 nodig en de zinders hebben er 400 nodig. Ja, dus net wie goedkoop pakt, dat zuzen, hè, tegenover een duur. Ja, klopt. Oh, dan moet ik even komen kijken. Hoi! Wat is dit? Calimeres, ja, het zijn zoveel soorten. Unotera, allemaal Latijnse namen natuurlijk. Heugera, purperklokje, coreopsis, meisjesogen noemen ze dat ook wel eens. Kijk eens in de poppetjes van mijn ogen. Vloksen, die zijn ook heel mooi. Deze? Die vloksen erboven, die roze. Ja, eigenlijk te veel om op te nemen hoor. Maar in ieder geval de kunst. Toen kunst nu zeg maar, direct naar de zomer of eigenlijk vandaag of morgen al. Kind ze gewoon zeggen zo, ik maak de tuin weer kleurrijk en dan ben ik weer direct ook klaar voor het volgend jaar. Ja, nu is het tijd voor aanpoten, komt er weer aan. Dus als je een najaar poot, is eigenlijk altijd nog de beste tijd. Ja, en als de mensen gaan poten en 4-2 hebben niks te doen, dat stel ik wel voorop, dan komen we van euch toe. Ja. Verhelpen nog niet, maar we komen wel kijken. Ja, we komen kijken. En ook kijken als het avond is. Als het avond komen we kijken, niet van de veuren. Ja. Die half klaar werk hebben ze niet gezegd. En op het voorjaar komen we kijken of het allemaal aangegangen is. Dat kan. Dus geef ik gewoon op. En dan steed je de volgende keer bij Jurgen en Hof machine, Diana, met ton. En dan is het niet koken met ton, maar aanpoten met ton en Diana. Prima, goed. Lief gezond beste kijkers. En ik zal zeggen bedankt voor het kijken en tot de volgende week. Ja, tot de volgende week. Week rust. Aanpoten werd mogelijk gemaakt door Limburgplant.